Hallo, ik ben Jolenta Becude. Ik geef voor het museum Het Bolwerk workshops voor kinderen in de leeftijd van 6 tot 12 jaar. Meestal zijn de workshops gemaakt naar aanleiding van een collectie van het museum. Deze keer staan we in Breskens. We staan aan de Nieuwe Dijk bij de nieuwe veerboot. Deze dijk is heel bijzonder in het landschap. Deze dijk is op deltahoogte gemaakt. En de dijk zelf heeft heel veel sporen uit het verleden. En dat is eigenlijk ook een link met Museum Het Bolwerk, die ook heel veel sporen uit het verleden laten zien van de streek van Zeeuws-Vlaanderen en van de gemeente Sluis. Na de invasie van de Engelsen in 1806 heeft Napoleon in 1810 hier een fort gebouwd. En dat fort heette Fort Imperial. In latere tijd, toen het in Nederlandse handen kwam, is het overgegaan in de naam Fort Frederik Hendrik. Fort Frederik Hendrik is in het landschap helemaal terug te vinden in de grachten die nu nog rond Scheldevesten te zien zijn. De rode stenen waar ik nu op zit, is ook weer een verwijzing naar het voormalig Fort Imperial. Dezelfde rode kleur was ook te zien in de rode muren van het fort, wat hier 200 jaar geleden gestaan heeft. Ook het patroon wat je in de muur ziet, hier achter me, die op deltahoogte gemaakt is dus de omtrek van het voormalig Fort Imperial. We zitten hier op de plaats waar ook de omleiding is van Fort Frederik Hendrik. Maar tegelijkertijd zien we hier ook de kanonnen die gebruikt werden in de tijd van Napoleon. En ook de latere kanonnen die gebruikt werden ter verdediging van de kustlijn. Als jullie meer willen weten over de geschiedenis van onze eigen streek, maar ook van de liniedijken en de forten en de schansen, kunnen jullie naar het museum komen en een bezoekje brengen. En bovendien zijn er 6 juli is er een workshop harnassen maken, maar is er ook 31 augustus op een zaterdag ook weer een workshop op locatie hier op het strand. En dan worden er schansen gemaakt. Dus dan neem je je schep en je emmertje mee en dan ben je hier van harte welkom aan de ingang van de boot. Oké, bedankt.